grote boze beer wanneer hij wakker wordt. Als hij honger heeft, dan vreet hij. En wat vindt de boze beer het lekkerst? Eén lekker muisje, het liefst van al. Rauw, hij liefst nog levend. Maar weet je zeker dat hij zo boos is? Dit is Celestine. En dit is haar wereld. De wereld onder de grond, waar ze zich verstoten voelt. Dit is Ernest. En dit is zijn leven. Boven de grond, waar hij zich niet geliefd voelt. Ze leven in twee werelden die elkaar niet kunnen luchten. Kom hier. Maar vandaag zal alles veranderen. Hoe heet je? Ernest. Ik ben Celestine. Marr. Wat heeft zij dan misdaan, Celestine? Een razende beer meenemen bij ons. We zullen niet rusten voor we Ernest en zijn medeplichtigen, Celestine. Rustig maar, ze zullen ons toch nooit vinden. Tada! Een beer en een muisje, dat gaat niet, of aan? De beren boven, de muizen beneden, ja? Inderdaad, het is altijd al zo geweest. Celestine, kom, we moeten naar huis, kom. Ernest en Celestine.